Mijn vriend vandaag is januari de 22e, klok 7 s'avonds. Bel 3 met de nieuwigheden vandaag s'avonds. We lijken nu aan een frisse president, een frisse jefe. Op Engels reden ze vaak van een nieuwe sheriff in town. Die hebben veel van en is een nijbrug. Januari de 20e, aan de maandag weer een grote dag voor hem. Hij heeft zijn reden gedaan door bij Washington voor Congress en 20.000 toehoorders. Hij was adres, hij zei dat we tijd dat dingen zich veranderen. De vier president Biden met Kamala Harris sollten vielleicht 4 jaar hingen aan en hij zei welke dingen worden zij klaar zijn. Hij wil de grens troubles opnemen, de krieg opnemen, hij wil de militair geraad maken en in de states wil het wel klaar zijn, weer morgen is en weer vroeg is en zo verder en zo verder. Hij heeft dan maandag aangevangen en gisteren en vandaag heeft al even 30 orders gesendt. En dat zijn verschillende orders, zoals de militair en alle regeringsofficers zal niet meer arbeid aannemen naar de huitenkleer over dalen wat hij verstaan kan, wat hij kan. En dus zijn de meeste mensen wat de willen zijn de fair, because Biden heeft zei naar de huitenkleer gekeken, dat wat interessant is, links het, schuif het en zo verder. En Trump zei niet waar dat is het geheerd, doen wat mensen vergoven hebben. Hij heeft ook orders geschreven, wat dan de grens toegemerkt hebben voor welke mensen. En daar hebben we meest voets meer van vertellen. Zo wat heeft Trump gedaan, wat de grens aanbelangt? Hij heeft meerdere orders geschreven. En eindweer dat mensen waar niet meer aan de grenzen aankomen en voor asiel erregen, op Engels reden we van het woord asylum, dat ze angst hebben in ihre landen. Hij zegt dat wat niet meer door de grens gaan, die moeten thuis dat uitvallen en dan door het Estado Department dat doen. So vele mensen als het verdarven, wegen ze weer nog meer aan. En vele hadden een phone app, waar je ziet wanneer ze kunnen work permit oppikken en zo. Die app is maandag bij middag rond dinsdag gegaan en had een message gekregen, een message dat alle interviews voor work permits zijn gecanceld. En ze worden niet meer mensen laten over de grens pralen, zoals Biden wat nu gelaten heeft. De Border Patrol, de mensen op de grens, zijn zeer dankbaar voor. Trump heeft ook orders gegeven om de militair naar de grens te checken. Hij zei, we worden de grens waar we onder controle hebben. En land is niet ohne grens. En wilt mij even dat. Het tweede ding wat Trump gedaan heeft, hij heeft ICE. Je weet wie ICE is, niet? Dat is Immigration Customs Enforcement. Op Spanisch reden we nog van La Migra, de kleine bazen en zo verder. Hij zei, hij wil de vrijheid geven, te mensen vastnemen en uitvoeren. Nu is de vraag, wat van de mensen? Maar hij heeft meerdere maanden gereed van gastrige oder vreemde mensen, oder criminelen, oder gezaatsbreken. En dat worden zijn over de ganze states, dat heeft al gisteren aangevangen, sogar maandag. Gisteren zijn sogar in Seminole, wat de zaal is even sterk metgenomen hebben. En in Brownfield, zo bij zaal sterkheid geheerd, over de ganze states, honderden en honderden metgenomen. Maar die hadden alle één ding overeen. Deze wat ze metgenomen hebben, hadden alle politietrouble gehad en criminal records hebben op Engels. Die hebben ze metgenomen. Hier in Seminole hebben ze dan sogar familieleden thuisgelaten, wat ook niet papieren hadden. We hadden niet politietrouble gehad en die hebben die thuisgelaten. So wat zeggen ze dat? Dat die wat een criminal record hebben, oder geen gezaats gegaan zijn, vielleicht close bij een hekje. Die kunnen vielleicht een beetje duren, oder een beetje angst hebben. Dat speelt zich door de eeuwen, waar nog geen dollar een beetje geduldig zijn. Nu is de vraag dan, waar het kan uitreden. Wel, Trump heeft versproken daken beter te maken. Dat we de daken mensen zeer vrijen. Hij redt van beter maken, vielleicht ook nog vorig maken, dat het green card ja voor de citizen.
En nu als de vrouw zullen mensen papier naar eten. Wel, we leren een paar dingen. We leren hoe de forms worden loten. We leren wat de prijzen worden zijn. We leren ook hoe de dokterieën worden zijn. Nu hebben we gehoord dat van maart den 31. wieder, wat vielleicht niet meer derven een COVID-shot zijn. Voor zo'n wat green card eten. En dan wordt het im oktober weer afvangen. So dat wordt krijg zo zijn, dus een winter-flu-shot. En we worden maar bekomen, ja, dus weer het afworden. En zo nu doet es nog niet veel geändert met de forms oder met eten. Over mensen wat plichten van je gehad hebben, die worden zullen oppassen. Die vingen de irgendwo en dan er nog boze proberen uit te voeren. Dat is wat we bij zo weit gemerkt hebben van Trump zijn regelen en wat hij aanvoeren wil. Hij wil zei de states waren nummer 1 maken. Hij heeft al $2 biljoen naar South Carolina geschickt, te de arme mensen wat in ihre konto daar ging. En hij heeft het genomen van de kost wat voor de noten waren, voor de illegale immigranten. Hij heeft het van de kost genomen en heeft het naar South Carolina geschickt, naar steedse mensen, wat er dan teruggehad hebben daar in ihre konto. Wil het met mij niet gaan, je hebt 12,50, kan je het zeggen. Ik las hier een interessante zeitung. Wo leven miljonair? En wat doen die rijk? En wat voor route kunnen we aannemen van die? Wel, Dave Ramsey heeft 5 dingen opgetekend wat een miljonair rijk heeft. Waar we vielleicht alle van leren kunnen. Hij zegt, die doen een budget opstellen. En onder weer, die merken de list, zo zoveel verbruik ik de maand. En die grens dan blijven. Hij zegt, dat is veel waard. Hij zegt, een miljonair dat niet schuld maken, dat niet interest doen, besonders niet aan creditkarten, dat cash doen voor alles. Hij zegt dat een miljonair leeft van wanneer als hij verdient. Wel, dat wil duidelijk zijn, wanneer hij $1 miljoen verdient, dan kan hij $1 miljoen niet zo rijk leven, hij kan goed billiger leven, maar dat is voor ons allen een goede leer. Met wanneer vorig worden is wat we verdienen. Wat is met het eeuwige? Wel, dat weglijn. Oder dat investeren. Hij zegt, een miljonair dat ik zei, geld weggeven. Hij zegt, dus een CNB. En nummer 5, hij zegt, een miljonair dat geld wegleen. Hoeveel mensen doen geld wegleen? Dat doen wij. En dan kan veel verschillende laden voor een e-shop je 2. En dan zijn ze onder 1. Zo, goed eruit. Ik wil nog de toe doen. Dat ik mijn vrienden zijn ons maar einig geworden. We waren met 80% leven van onze inkomen. 10% je in een God en 10% je in een spaarkast en een savings account. Nou, dat is interessant, wil zeggen, de savings account heger wordt. En dan voor vieren is het niet zo zeggen, want op eenmaal een e-shop uitgaat en een beurs en drieën, dat is er weer. Dat is de niet, en vandaag heb 12,50 KI